I met myself last night, crossed unspoken lines, circuit in my brain just went dark. I know it's not a pretty sight, not the best of the times. Arjan van der Linden, we gaan praten over een prachtig mooi concert in de Oosterpoort en een nieuw album. Maar eerst maar even, hoe is het met jou? Het gaat heel erg goed met mij. Heb je druk met muziek? Ja, wij hoeven ons niet te vervelen. We doen een klein toertje in Duitsland. Hebben we in januari al 5 gedaan. En volgende maand staan er nog 6. En dan tussendoor veel bezig met promotie van de nieuwe plaat. Die op 22 februari uitkomt. En ja, het gaat goed. En mooi dat ik hier weer aanwezig kan zijn. Dat is altijd gaaf. Duitsland, kom je daar al lang? Zeker. Wij hebben eigenlijk... ik zag eigenlijk al wel in 2008, toen de tweede plaat uitkwam, dat onze markt hier niet zou liggen. Duitsland is veel meer rock-minded wat dat betreft. En dus de tweede plaat kwam ook al uit onder een Duits label, ASR. En toen zijn we daar ook begonnen met spelen eigenlijk. En voorprogramma's doen, Doc Holliday deden we, Bobby Kimball van Toto. En uiteindelijk met Vis. En dat was eigenlijk voor ons wel, Vis van Marillion. Voor ons dat we iets meer gingen spelen daar ook en meer grip kregen. En eigenlijk zijn de meeste recensies en dergelijke die we krijgen in Duitsland, komen ook eigenlijk wel uit Duitsland. Ja. Dus is dat een land waar je in de toekomst nog meer op gaat richten? Of je ziet het wel? Daar zijn we echt mee bezig. Om ons daar ook naar wat hopelijk dat we naar wat grotere zaaltjes gaan. Het zijn nu meestal zalen tussen de 50 en de 250 man. En dan is het niet zo dat al die zalen uitverkocht zijn. Vaak zijn er maar 7, maar het kan ook wel zijn dat er 250 of 300 man zijn. En, wij hadden afgelopen week nog een vergadering met de band. En tegenwoordig is het zo dat het is niet alleen maar meer goed muziek maken. En er zit veel meer achter, wat er achter de schermen staat. En een artiestenbureau neemt jou niet aan als je minder dan 12.000 volgers op Facebook of wat dan ook hebt. Dus die hele wereld is veranderd. Wat dat betreft. Maar goed, we gaan een stuk door en we proberen daar te komen. Nou ja, je hebt inmiddels met jouw carrière al heel wat veranderingen meegemaakt. Ja. Het is aanpassen of je verdwijnt, heb ik het idee wel. Klopt. Een beetje. Hè? Ja, ik heb mijn muzikaal nooit zozeer aangepast. Maar wel hoe je het verkoopt en hoe je het neerzet en welke platforms je het neerzet natuurlijk. Dat klopt. Dan moet ik eerlijk zeggen, ik ben geen TikToker of wat dan ook. Of iemand die steeds filmpjes deelt. Maar ja, dat is wel de manier tegenwoordig om dat te doen. Dus ja, wij moeten onszelf daartoe toe zetten om dat ook te gaan doen. En we zijn inmiddels ook allemaal de 50 gepasseerd. Maar het is een beetje misschien lachwekkend. Die jeugd die kan er allemaal goed. Ja, hier op de Popacademie in Leeuwarden worden ze inderdaad ook geleerd. En die weten precies hoe ze dat moeten doen. En die zijn er heel snel in. Je weet het zelf, naarmate je ouder wordt gaat het niet allemaal sneller. Gaat eerder trager. En je wilt natuurlijk het liefst gewoon muziek maken. Dat is het allerbelangrijkste. Maar dat kan niet alleen meer. Nee. Dus, maar dat blijven we wel doen. Ik bedoel, de liefde voor de muziek staat bovenaan. En mooie liedjes schrijven. En veel optreden. En we zijn gewoon een vriendenclub. Al jaren. En dat is ook belangrijk. Het is gewoon altijd een schooluitje als wij met de bus door Duitsland scheuren. Of waar dan ook. Dus erg leuk. De bezetting, om het daar maar eens even over te hebben, die is vast en die verandert ook niet? Nou, we hebben de laatste 20 jaar, en we bestaan 20 jaar dit jaar, de laatste 20 jaar hebben we ongeveer, ik denk wel 10 drummers gehad. Dat waren de enigen die niet vast waren of die bleven. Maar sinds een jaar of 4 hebben we Joost van Soest als vaste drummer erbij. Die heeft ook de nieuwe plaat in gedrumd. En hopelijk blijft hij voor de komende 20 jaar. En voor de rest is Christophe Bouwers, die is er al vanaf 2005 bij. Gitarist en achtergrondzanger. En Wietse zit er ook alweer 15 jaar bij. En vanaf 2010, vanaf de Wind and Rain plaat. Dus dat is wel redelijk steady. Ben jij erg veranderd als songschrijver? En als muzikant en performer?
Nou ja, ik was vroeger wel een bang muisje. Maar ik merkte ook wel op het podium van als ik gestrest blijf of nerveus, dan gaat dat ten koste van mijn stem. En dan gaat het ten koste van mijn presentatie. Veel mensen zeiden altijd tegen me van, jij moet dingen gaan instuderen. Maar ja, dat is niet aan mij besteed. Dat onthouden mijn hersenen gewoon niet. Dus soms heb je gewoon optredens die gewoon heel erg die vlekloos gaan. Waar ik gewoon op de praatstoel zit. Maar het gebeurt ook wel eens dat we shows hebben wat stroever gaat, zeg maar. Uniek zijn. Ja. Ja, dat kun je vandaag zeggen. Gewoon. Het is een heel uniek optreden geweest. Ja, historisch. Ja, toch? Qua liedjes schrijven. Ik kwam er al wel gauw achter dat ik ben echt een hardrock fanaat. Net als jij ook bent. Ik kwam er wel heel snel achter van als ik dit op mijn 60ste nog wil doen, dan moet ik toch wel wat aanpassingen gaan doen. Maar toch merk ik dat we hebben voor onze jubileumshow weer wat oude nummers erin gegooid van de eerste 2 platen. Echte hardrock songs. Het viel me zonder te pochen toch niet tegen dat ik er nog wel redelijk bij kon komen. Beetje aangepast, maar ja. Straks nog even meer over de jubileumshow, zo noem ik het maar even. Want je viert ook het nieuwe album. Ja. The Way I Wired. Ja. Wat moet die titel ons vertellen? Die titel vertelt mij gewoon hoe ik gewikkeld ben. Hè? The Way I'm Wired. Een rare persoon die ik ben volgens velen. Ik vind mezelf wel heel normaal, maar de meeste mensen niet. Maar dat gaat... mijn hersenen werken iets anders dan de meeste mensen. Ik ben officieel dan ook 5% invalide. Omdat ik 5% van mijn hersenen niet functioneren. Door een zwaar ongeluk wat ik als kind heb gehad. En eigenlijk, de baan in mijn hersenen hebben andere wegen gevonden. En daarom functioneer ik net iets anders dan de gemiddelde persoon, zeg maar. Maar heeft het jou wel creativiteit en muzikaliteit opgeleverd, denk je? Nou, ik zag ooit eens een programma op Discovery Channel. Dat heette dan My Brilliant Brain. Niet dat ik zo briljant ben. Maar dat vond ik wel interessant om te zien wat er gebeurt na een hersentrauma. Zoals bij mij, een schedelbasisfractuur. Doordat de hersenen andere banen vinden, dat jij in één keer een kunstschilder bent. Terwijl je daarvoor nog niet eens een wc kon schoonmaken of wat dan ook. En of dat bij mij, mijn broer is wel muzikaal. Mijn vader en moeder, waren dat niet. Mijn vader leeft er al lang niet meer, maar niet erg muzikaal. Wel heel veel met muziek bezig. Ja, misschien heeft mij dat net even iets anders. Ik zou willen dat het zo zou zijn. Nou, jij maakt mooie muziek en er gaat straks absoluut een mooi album komen. Ja. Wat is het verhaal van deze plaat? Los van The Wired kant dan? Er staat toch wel weer heel veel teksten en die gaan over wereldproblematiek. En ik ben niet iemand die gaat schreeuwen middels social media of wat dan ook. We doen dat meer. Hè? Erwin en ik schrijven samen de teksten. Erwin Musper en ik, de producent. En dat gaat dan vaak over dingen waar wij ons zorgen over maken. Of over gekke dingen die mij overkomen zijn. En er is bijvoorbeeld een liedje op de nieuwe plaat. Dat heet Never Been to San Francisco. Wat is er eigenlijk gebeurd van de hippies met al hun idealen? En die nu 80 zijn, hebben ze nog steeds dezelfde idealen die ze eind jaren 60 ook hadden. Mijn gevoel zegt van niet. Dat zie je vaak, hè, dat mensen naarmate ze ouder worden, dat ze milder worden. Volgens mijn vrouw word ik niet milder, dan word ik alleen maar erger. Misschien daarna weer. Ja. Time will tell. De laatste oprisping. Ja. Klinkt wel heel dramatisch. Still Alive and Kicking. Prachtig album. Komt uit 22 februari. Ja, de show in Oosterpoort. Wat ga je doen? Nou ja, we hebben besloten om niet met gasten te gaan werken. We doen het gewoon met z'n vieren. Gewoon old school. En wij doen veel nieuwe nummers. Maar we hebben ook besloten om dat een beetje uit te zetten in een tijdlijn van het eerste album Fertility tot de laatste plaat The Way I'm Wired. Dus ook veel oud werk waar we al jaren niet meer hebben gespeeld. Dus daar zijn we nou flink voor aan het repeteren. En die brengen we ook in Duitsland volgende maand al tegen horen. Dus het zijn mooie repetities, om het zo maar te noemen. En we hopen natuurlijk dat we die tent voltrekken. En dat is, we spelen dan in de kleine zaal. De grote zaal is veel te groot voor ons.
de kleine zaal gaan 750 man in. Ja, hopelijk komen er een mannetje of 400, 500. Tot nu toe gaat de kaartverkoop redelijk. Maar ik begrijp ook van de mensen van de Oosterpoort zelf dat de mensen tegenwoordig pas een week van tevoren kaarten kopen. Of zelfs de Oosterpoort in Groningen kan pas een week van tevoren inschatten hoeveel mensen er gaan komen. Dus dat is na corona ook echt heel anders geworden. En dat weet je zelf nog. Vroeger, als we naar concerten gingen, dan had je wel een half jaar of een jaar van tevoren al je ticket tussen de encyclopedieën zitten. Daarna kon je hem niet meer terugvinden. Kon je alsnog niet heen. Ja, nou heb je hem digitaal nog. Nou heb je hem digitaal. Ja, het heeft toch enigszins een voordeel tegenwoordig. Ja. Dat ben ik ook allemaal kwijt. Maar mooi show dus. Nieuw, oud materiaal. En wat de poster al zegt, Americana, country rock en rock. Dus inpluggen en een goede show geven dus. Ja, het is rock, mag je ook wel hard voor zetten. Want er zijn een paar echt stevige hardere nummers bij. Ja. Mijn moeder zei al van, je gaat toch niet al die harde nummers spelen? Ik zei, neem je oordoppen maar mee of je komt maar niet. Dan blijf je maar lekker thuis. Succes. Dank u. And if they take our roof away, we can see the stars at night.